Verkiezingen. Zeeland lijkt de weg naar de stembus goed te vinden. Normaal zitten we in Goes rond de 52%, in ieder geval 2022. Dus ja, daar zijn we nu al redelijk naar op weg. En verder in deze Zeeland nu. Geen één auto is veilig in Soeburg. En Zeeuws Museum toont kunstwerk van littekens. Goedenavond. Het is vandaag de dag van de gemeenteraadsverkiezingen. Tot 9 uur vanavond kan er nog worden gestemd. En de hele dag al zijn in Zeeland in onder meer kerken, sportzalen, scholen en dorpshuizen vrijwilligers aan de slag om dat stemmen te begeleiden. In de HZ in Vlissingen werd een zogeheten mobiel stembureau ingericht. Dat reist rond en komt vandaag op 6 verschillende plaatsen. Toegankelijkheid is natuurlijk een hot item. Wij willen echt dat mensen die ook slechte been zijn of moeite hebben om een stembureau te vinden, dat die naar de stembureaus kunnen gaan. In de Zeeuwse bibliotheek in Middelburg was een speciaal stemhokje voor blinden en slechtzienden gemaakt. De stemmer krijgt de koptelefoon op en die krijgt via de stembox instructie. Precies wordt hij meegenomen hoe de stemmal werkt en op wie die kan stemmen. Hij kan alle lijsten doorgaan en alle namen worden dan opgenoemd. Je kan op de stemmal voelen in braille naar de nummers. In het stadskantoor van Goes was het vanmorgen al flink druk. Normaal zitten we in Goes rond de 52%, in ieder geval 2022. Dus ja, daar zijn we nu al redelijk naar op weg. En Goes is toch altijd wel een redelijke gemeente waar de percentages best wel landelijk gemiddeld zitten. Dus ik verwacht voor de gemeenteraad dat we wel boven de 50% uitkomen. In Wemeldingen is er deze keer niet 1 stembureau, maar zijn er 2. Wemeldingen is best een groot dorp. En we hebben geconstateerd dat 1 stembureau ervoor eigenlijk net te klein is. Net te weinig is. En dan moet je s'avonds heel veel stembiljetten gaan tellen. En toen dachten we, nou, dan is het ook voor de mensen bij het stembureau is het fijn als we het gaan splitsen. Nou, jongens, succes. Dank u wel. Tot de volgende keer. En in een stembureau in Oost-Soeburg staat politiek verslaggever Marcel de Kranen. Marcel, hoe verloopt het stemmen tot nu toe in Zeeland? Nou, op dit stembureau heb ik het even nagevraagd en was het vandaag niet zo druk. Voor heel Zeeland is er net op dit moment een opkomstpercentage binnengekomen. 34% van de stemgerechtigde Zeeuwen heeft op dit moment zijn of haar stem uitgebracht. En dat is iets lager dan 4 jaar geleden. Maar zover jij nu kunt nagaan, zijn er gemeenten waar de opkomst opvallend hoog of toch inderdaad weer wat lager is? Ja, nu op dit moment scoort Veere het hoogst met een opkomstpercentage van iets boven de 40%. En het laagst staat de gemeente Vlissingen met een opkomstpercentage van amper 30%. Nou is het, dat heeft iedereen kunnen zien natuurlijk buiten. Het is heel lekker weer. Ze zeggen dat dat altijd toch een rol speelt, hè? Ja, dan komen er natuurlijk meer mensen naar het stembureau. En dat zou nadelig kunnen zijn voor partijen met een trouwe aanhang, zoals de SGP bijvoorbeeld. Want SGP'ers stemmen altijd weer of geen weer. Nou, het gaat hier nog wel even door op dit stembureau en ook in heel Zeeland. De 257 stembureaus blijven open tot vanavond 9 uur. Marcel de Kranen, dankjewel. En straks, na 9 uur, om 9 uur precies, begint onze speciale verkiezingsuitzending op tv via de website van Omroep Zeeland, via onze app en ook via ons YouTube-kanaal. 8 verdachten van Zeeuwse oplichtingszaken kunnen zich nog tot vanavond laat vrijwillig melden bij de politie. Hun geblurde foto's staan op de website van de politie, maar zijn ook verspreid via social media en digitale schermen door de hele provincie. Het gaat vooral om oplichters die zich voordoen als bankmedewerkers of agent. En als die verdachten zich niet melden, worden hun foto's aankomende maandag herkenbaar getoond. Een 36-jarige man die in september vorig jaar in Middelburg een agent met een kettingslot in zijn nek en op de rug sloeg, moet 7 maanden de cel in. Dat is een maand minder dan eerder werd geëist. De agent was bezig een fiets op slot te zetten van de verdachte die net was aangehouden. De provincie heeft 59 plekken aangewezen als officiële veilige plek om te zwemmen. En dat zijn er 2 meer dan vorig jaar. Het strand Noordduinen bij Domburg en het Goese Meer zijn toegevoegd. Bij die zwemlocaties controleert de provincie onder meer of het water gezond is.
Er loopt nog wel een rechtszaak van de stichting Gezond Water. Die wil dat ook PFAS-metingen worden meegenomen in de wateronderzoeken. Stel je voor, je wil 's ochtends de auto pakken en je merkt dan dat er is ingebroken. Het gebeurde de afgelopen maanden bij tientallen auto's in Soeburg. Het dorp kampt met een forse toename van auto-inbraken. De teller staat inmiddels op 54 auto-inbraken of pogingen daartoe. En dat is ruim 20 keer meer dan in dezelfde periode vorig jaar. Nou, ongeveer een jaar geleden is er ook een inbraakgolf geweest. En daarna is het een poosje rustig geweest, waren er geen inbraken meer. Maar de laatste weken is het weer raak met de inbraken. Baart het jullie ook zorgen bij de Dorpsraad? Ja, uiteraard. Auto-inbraken zijn natuurlijk sowieso vervelend. En het doet af aan het gevoel van veiligheid in het dorp. Dus het is zeker geen goede ontwikkeling. De dorpsraad van Soeburg doet zijn best om de problemen in het dorp aan te pakken. Ze vragen mensen om een buurtapp aan te maken. Maar wees ook voorzichtig, want het kan ook zo zijn dat de daders ook in sommige van die buurtapps zitten. En dus op de hoogte blijven van wat er gezien wordt. De politie surveilleert nu vaker in de buurt. En dat leidde tot de aanhouding van een 43-jarige Vlissinger. Het wordt nog onderzocht of hij degene is die verantwoordelijk is voor al de inbraken. Het extra surveilleren gaat daarom nog door. In de tussentijd kunnen inwoners het de dieven zo moeilijk mogelijk maken. Doe je auto 's nachts op slot, haal waardevolle spullen uit de auto en mocht er een inbraak in je auto gepleegd zijn, doe dan zeker aangifte zodat dit geregistreerd wordt bij de politie. En daarnaast brengen we het natuurlijk ook onder de aandacht bij de wijkagent, bij de buurtpreventie en bij handhaving. Het borduren van een symbolisch litteken op een lap stof. Honderden bezoekers van het Zeeuws Museum in Middelburg hebben het afgelopen jaar zo'n litteken achtergelaten. Het 6 meter lange kleed met al die littekens wordt nu tentoongesteld in het museum. Het zijn honderden verhalen die museumbezoekers hebben achtergelaten als geborduurd litteken op deze littekenlap. Ontwerper Rianne de Witte bedacht dit kunstproject en is er zelf van onder de indruk. Dat was echt ook wel bijzonder ook in het hele proces. Ja, dat mensen zeg maar hun leed ook delen. Hè. Dus ook behoefte hebben om iets toe te voegen. Elk litteken heeft een verhaal. Sommige daarvan zijn opgetekend. Ik heb een open hartoperatie ondergaan. Die is goed verlopen. Maar 2 maanden later kreeg mijn man een hartaanval waaraan hij overleed. Vandaar dat dit een half hart is, met de letter J. Het was een diepgaande, toch wel emotionele tijd. 4 middagen in de week waren hier vrijwilligers in de werkplaats die de bezoekers uitnodigden om een litteken te plaatsen. En een soort veiligheid creëerde in de werkplaats, dat je je verhaal durft te doen. Mijn vrouw was lang aan het borduren. Ze zei niets. Het was een engeltje. Ik zag dat het onze dochter was, die nu in de hemel is. Voor mijn vrouw is het heel moeilijk om daarover te vertellen. Ja, er is ook een hoop niet afgehecht. Zo mooi, die draden zo los. Honderden littekens, honderden verhalen. Over het verliezen van een geliefde, over het achterlaten van geboortegrond, over het afsluiten van een periode of gewoon over een operatie die achter de rug is. Ja, alle verhalen zou ik eigenlijk wel willen weten, maar ik vind het ook prima om het gewoon in te beelden. Het kunstwerk maakt deel uit van de tentoonstelling die gaat over het verstellen en repareren van kledingstukken. Ja, het is ook het fysiek repareren, maar het is het mentaal repareren. Hè? Het is echt het repareren van de krassen in je leven, voor zover je ze kunt repareren. Dus dat raakt natuurlijk bij jezelf ook een snaar, bij mij ook. En dan ga je ook even nadenken over je eigen krassen. Dat kan niet anders, hè? Dus dan, daar zit dan iets heel moois in. En dat is heel mooi als kunst dit kan doen, hè? Daarom hangt het hier. De tentoonstelling is nog dit hele jaar te zien bij het Zeeuws Museum in Middelburg. Het was een prachtige dag met heel veel zon en met temperaturen die opliepen naar 14 tot 17 graden bij een matige oost- tot zuidoostenwind.
En ook de komende dagen is er aardig wat zon, al komt vanaf vrijdag ook iets meer bewolking overdrijven. En de maximumtemperaturen komen in het weekend met zo'n 12 graden, zo rond de 12 graden, iets lager te liggen bij een naar noord draaiende wind. En er is dan ook grote kans op mist. En vooral het nieuws over de verkiezingen kunt u terecht op ons liveblog op omroepzeeland.nl. Daar voortdurend het laatste nieuws over de verkiezingen in alle 13 gemeenten in Zeeland. Lees daar bijvoorbeeld over Tragel, waar voor het eerst kan worden gestemd. En file bij een stembureau in Zierikzee. Nou, deze Zeeland Nu die zit erop, maar de televisieavond hier bij Omroep Zeeland nog dus bij lange na niet. Want vanaf 9 uur kunt u dus kijken naar de uitslagenavond van de gemeenteraadsverkiezingen in Zeeland. We hebben verslaggevers in alle 13 gemeenten voor de uitslagen en de reacties ter plekke. Dus heel graag tot straks en anders tot morgenavond voor een nieuwe Zeeland Nu. Voor nu nog een fijne avond.